Wat zullen we drinken? Die zeeën dagenlang. Wat zullen we drinken? Oh, wat een nood. Er is genoeg voor. Dan wil ik samen met hem toosten. Dus drinken we samen. Op een mooie samenwerking. Op een prachtige simmer in het prachtig mooie Bedaat. Tjoch! Als sponsoren van MFC het Spectrum, hier in Bedaat, gingen wij een geerkomst. En wij zochten eigenlijk naar een nieuw initiatief om zeg maar, het dorp te stiepjen. En uiteindelijk hebben wij alle ingrediënten van het dorp, onder andere dus het Ruud Wiersma-huis, de Ieën, de Dokkumer Ieën, de Moenen, hebben wij samengebracht in een bierke. En dat is het Bedader Blond. Ja, de commissie die het vorig jaar nagedacht over, we brouwen een bier. Wat maakt er dan op, een etiket? Toen is men op een gegeven ogenblik bij het Ruud Wiersma-huis komen. En toen had men op een gegeven moment een van de schilderijen had men uitzocht. Het is meer wat tafel, lekkere heldere kleuren. En men had dat proberen om eens een keer bij een promofilm te zien van hoe komt dat etiket er dan uit te zien. En men dacht van, hey, dit hebben we wat. Dus het is meer tafel dan dat er een bepaald doel achter zit. Het is in ieder geval zo dat alle inkomsten die gegenereerd worden vanuit het Bedader Blond, die vloeien ook weer om in het dorp. Dus daar worden inderdaad de lokale activiteiten voor gepland en initiatieven voor stiepen. Ja, ik denk als je ergens zit te eten en je drinkt even wat en je krijgt een flesje automatisch just op het flesje en just op het etiket, dan was het een beetje wat triggeren terug, was just op dat flesje en dan gist op de achterkant lezen. Ja, en dan best, hoe raar dat het klinkt, maar dan best midden in het centrum van Bedaat en dan heeft het over het Ruud Wiersma-huis. Dus grotere PR van het Ruud Wiersma-huis kan je net krijgen. Het bier is vooral zoet, moutig, frissig ook. De geur is vooral moutig en lichtjes een vleugje pepermunt zit erin. De smaak is vooral zoet, licht alcoholisch. En de nasmaak geeft een hele aangename kruidige bitterheid. Heerlijk! Lekker zoet en vol van smaak. Ja, echt super. Nou, dat smaakt het poerbest. Het is een blond bierke en ja, het smaakt gewoon lekker fris, een beetje bitter. Nou, het is een goed bierke ja, te proeven. Ik ben net een bierdrinker, maar het is een tegenhoffelijk bierke. En ik zoek deze mensen met mate, maar geniet ervan. Er is genoeg voor iedereen. Dus drinken we samen, ja sla het op maar aan, ja drinken we samen, nee niet alleen.